Lokweeske. Ja, dank u wel, Willem. De prijs, wist verrast? En wat had het met die dieren eigenlijk, deze prijs? Nou ja, het is de eerste weer een longlist van dik 40 namen. Maar iedereen die het wel zijn pijnen vasthouden heeft, hoe de Noordelijke popmuziek, die zie erop. Dus het verbaast mij dat ik daarop zie. Want ik steek al elke keer op de longlist van de landelijke pop mediaprijs. Maar die zal voor zijn levensdagen nooit meer winnen. Dus ik weet dus, maar goed, dan viel we een beetje het systeem verdwenen. En toen kreeg ik een telefoontje dat ik bij de trein nomineerde neerde. Nou, dat was wel een behoorlijke kick, ja. Ja, ik heb de hele weekend goed zin. Dus dat was vrij uitzonderlijk dat ik een hele weekend goed zin heb. Maar dit was toch wel een factor. Ja, en dan met de popgala, dan ben je een van de trein nomineren. En aan de ene kant denk ik van, nou ja, als Joster wat voor tekst zitten bij die nomineren, nou wat ze door mij zeggen. Nou ja, dan was het best wel een kans. Maar ja, het moet wel een keer nog wel. Dus dan was hij op het podium maar de nomineren. En dan komt het dame Bianca Harms van de NL Stenden. Nou ja, dat die dan mijn naam erop. Ja, dat is wel een verlossing. De woorden nomineren. Ja, god ja. De ene weer een vrouwelijke queer DJ uit Grains. Wel heet dat trouwens. En de tweede weer een app. Een Apple Grains, een muziek. Nou, ik geloof net verlengd van een app. Zo die DJ dat ik wel billetjes ken, maar ook van een app verlengd hier dat ik toch wat in deze tijd van de AI wel wat sneu vond. Ja. Maar ik weer wel verrast en ik weer vooral heel vereerd dat, nou ja, zoals is toch 40 jaar in het vak, meer dan 40 jaar en dat het gewoon zien wordt en herkent. Dat we net 40 jaar van niks van Bulgen wist. En nou ook in het voorgesprek, want ik zit er maar even bij dat dit soort dingen, dat je dat een voorgesprek over verhaal. In de krantenwereld is het wat oors, daarin gaat het meer spontane ding. Maar televisie is wat dat betreft echt een oormedium en internet is wel een oormedium. Ik jou even een kijkje achter de schermen, meestal. Toen zag ik al, wat zag ik alweer hier? Ja. Dat... Het wiek nog de enige maar heel prijzen bij. Ja, op de popgala nog weer het 10 prijzen. En dit is de enige prijs met een heel bedrag erbij, €1500. Hoe gaat het met aan? Of eten en sliepen in een libreie met Esther. Of een ooglidcorrectie. Ik geloof dat dat goedkoper is het lijstje. Dus dat een beetje. We kennen elkaar al vrij lang. Ik ken je als een redelijk down-to-earth persoon. En net helemaal gek in de kop met awards en prijzen. Oh nee, zeker net. En toch doet dit wat mij die dus. Ja, nou het leuke, die hele prijs dat is hartstikke leuk. Maar goed, ik heb wel zonder kind. Nou, dat zit ik nog wel, maar ik leer dat de organisatie net hier, want dan krijg je sec net. Maar het leukste vind ik toch, nou ja, de eer, dat journalist, een beetje erkenning. En nou ja, als gevolg van al die felicitaties. Ik vind juist de hele morgen en de rest van de dag het dwaande maar de antwoorden van de appjes en mailtjes en Facebook berichten, LinkedIn, Instagram. Oh, ik heb het net op X zetten. En wist wel, dat al die mensen dat de moeite genomen hebben om dat toch even te markeren. Van even gefeliciteerd. Echt honderden, letterlijk. En misschien vind ik dat dan wel de grootste kick. En best gewoon toch even het feestvarken. Ja. Dus wel het middelpunt. Juist reed ik dan rond daar. En nou, feest dit zijn hessen even horen. Dik verzinnen. En ja, de weer reactie. Het een beetje sneu om te nemen van mijn opvolgers. Maar ik dacht toch hard even van de oor. Dat ik verwerken dat ik een vriend van mij die zei. Nou, ze kunnen hierna die prijs ook wel opdoeken. Want de enige die voor de aandenking komt, die heeft hem al. Nou, ik denk het net bij hier, jongens. Want Willem Woutpiek, die zoek ik nog wel een keer hem wat mij betreft. En mijn collega's van Dublin van Noorden vanzelf. Ja, wordt dat heel te bedrag er wel bij gaat trouwens. Ja, dat kan je me goed voor. Maar dan was het al een keer de Fieskepotprijs woon. Echt €1500. Dat is dan ook een dier, Niels. Ik hier al je ideële verhaal maar het is opgang onder huishouding. Ja, ik zoek er van alles mee. Zeg je dat toch. Ja, het is heel in de vakantie en volgens mij moest de auto van de APK. Dus ja, ik zoek van alles. Ja, nou ja, als de APK voor de deur staat, ja, is de kar net zo moeilijk. Ja. Het gaat door die werk. Voor jou decennia schreeuwen. Mijn eerste kennismaking met die schreeuwsels. Wie het blad muze. Muze, ja. Ik had altijd gedacht dat het ding bladje weer, maar dat wie net zag. Nee, dat heb ik direct verteld, ja. Ja. Wie de muze van het eerste podium werd in schreeuwsels op staan, of hast daarvoor ook al oren dingen? Nou,
wel eens wat... Dan had je Roede 81, hè? Ja, 1981. Ik hier, dat zal hier over hier voor was een stukje over muziekskruin in de squalkranten. Over de ex nota bene. Nog altijd een actief. Ben ik altijd een fan van. Dus dat dacht mijn lijst wel. Ja, dat is ik zo. Als je dat mijn eerste stukje over muziek. Nee, mijn allereerste stukje over muziek, dat ging toen ik 10. Toen zit ik op, zou zeker vanwege mijn afspraak op Elim. Op Schiermonnikoog. Op 200 meter afstand van het plak werd de New Wave hip-hop plaat maken is. En dan ging ik een bledje en dan ging ik een stukje maken over het Radio Veronica en Radio Noordzee, de piratenzenders. Die zien het op een nominatie om verbeterd te worden. Dan ging ik een stukje schrijven, ik weet zien. Welke squallen wie dat? Dat weer een squallen, dat weer een soort ding met stetse bleekneusjes en astmatici zoals ik ziet. Nou, trouwens, ik snap net helemaal wat te dieren, want ik kom in Gasterland, wat van mij een vrij gezond op delen is, maar dat is weer een ander verhaal. Ja. Maar goed, muziek weer inderdaad, dat we een bledje weer opzetten door een studiegenoot van mij, die ik alles ervoor het koer. En koer ze de studiepunten mee krijgen. Ik denk van, nou, dat is makkelijk. En, welke squallen zie je? Ja, dat weer een heel lang vaag verhaal. Sociaal hoger onderwijs Friesland of zo. Experimentele opleiding die ik ga me het aanmaken. Ik had nou een oorexperimentele opleiding die ik het aanmaken. Hè. Dat is een beetje de manier waarop ze toen in de journalistiek terug te komen koersen. Dus dat weer ja. Maar waar weer die oprichter van de muziek? Ja, Jelle Elkerbout. Die werkt al heel erg lang in Gibraltar. En ik heb dus zo'n keer dik 20 jaar in het show met de laatste jaren tref ik hem wel geregeld dat we daar binnen. Dat was hartstikke leuk. Maar die is echt heel andere kant op gaan. En, maar ja, dat is voor mij wel een startschot. En dan moeilijk aan wel een oorbledje, dat heet, ik weet niet hoe het heet, er is. En toen ben ik spottend door de Louter Kranten. Of weet je een vraag op je lijst, of hoe ben je bij de Louter Kranten terug te komen? Oh, ik kan je vragen, hè? Dat ik gewoon een artikel ga ik er even bij halen. Mousa. Ja. Toen had de Louter Kranten me vregen om... want er waren een paar belangrijke dingen toen. Het tweede Sneekweef Festival en Clawboys Claw. In Balweg, wie toch heel erg zot op het wel. Maar dat was feeste popmensen die weer toen maar op vakantie. En ze mij vregen als invaller. En de Miracetje kwam in de krant, maar de letters AI eronder. Dat betekende toen nog ad interim. Maar ik geloof dat ze weer net met z'n dwarszonen. Nou, vol. En toen daarna ben ik vrij als feest popmanwerker. En dan zei je dat, wat ging. Toen ben ik hield meer aan gaan. Op een gegeven moment de feest changed. En nou ja, ben ik hield bij de oren dingen gaan. Ja. Onder mij eten en drinken daar. En ik maak je commentaar een stoeltje wurg. Heel eervolle taak. Ik vind online het hier lijst, maar het is wel eervol, vind ik. Ja. En nou, zo. Toch even in de beginperiode. Sneekweef. Hartstikke door. Wie dat de editie met de Ramones? Nee, dat is weer een periode letter. Dat weer in 86. En dat weer legendarisch is erbij. Ja. Dat weer legendarisch vanzelf. Dat zal legendarisch hebben het net zo vaak weer mooi maken. TC Matic, Ramones. Ja, wie TC Matic, Arno. Arno weer, Arno. Ja, Arno Hintjes. Ramones, wie de Val, wie dat hier ik? Of wie dat hier nooit? Nee, ja. Nou ja, dat weer vooral Ramones, maar de luchtshow van Bob Au. 1, 2, 3, 4. En ging los. Ja, dat weer geweldig, ja. Hoe vind je eerst die beide jouw kranten als muziek-popjournalist? Ja. Het is een regionale krant. Klopt. Waar het recenseren en het beschrijven van de popcultuur serieus naam door de krant? Oh, dat vind ik wel, want ik kreeg echt een soort rond daar, hè. Toen al. En ja, ik vind dat de kwaliteit van mijn stoeltjes te maken, vind ik. Maar ik kreeg echt wel de rondte, dus dat waren echt wel serieus namen van... Ja, in die titel, als ze achteraf bij stilstaan. Nou ja, je is natuurlijk wel, meestal die namen dat er net serieus, maar ja, daar heb ik het vol mathematisch veel. De meesten die bij ons sturen, zeg maar, of de meesten niet harder ons sturen, lieten het om mij, dan kan je hem zeker uitdrukken. Zo, ik kan zelf ook wel mooie dingen, ik kan zelf wat dingen, wist wel. En op een gegeven moment, wie toen een soort stilzwijgende afspraak, ik keer elke week een verhaal in de vreed, de bijlage toen, die hier toen al was trouwens, El Cetera, wie weet dat nou. Dus elke week een verhaal en dat moet ik gewoon zelf weten. Dan zeg ik wel dingen die ik achteraf denk, ja, waarom die ik dat, weet je wel, avant-garde dingen, die vinden die in koer. Maar ik heb toch een leuk verhaal en dat kan ik wel in de kranten. Dat is ook zelf niet mis aan het wel, maar ja, dat ik voor zijn inzicht. Ja. Maar dat koer al een keer maar. Ja. Dus dat we in wezen is wel heel leuk. Een van de stukken die bij mij bijbloeien is die een reis met Stravelte. Ja. Ja. Nee, letterlijk eerst Europa. Dat wie nog echt eerst Europa bij morgen. Klopt. Die morgen is wel een leuk verhaal. Ja. Ja, we reizen dus in Buske. Reizen we naar Litouwen daar.
Zowel te dier dat hier zo bij zijn 2 optredens in Litouwen, dat we te danken mij aan Ernst Langhout en zijn vriendin van de arena en alles. Ik aan de nou vrij beruchte opiniemaker Wie Duk. Die was begonnen, wie toen bassist van de Visitor, en die was begonnen met het lezen van die lijntjes met de underground in Leningrad toen, als Sint-Petersburg. En zo kwamen dus wij in Buske en de hier Foppe Landes jongen die hier daar in de timmerfabriek van het werken slierplakken in maken. Dus de eerste stop weer in Berlijn. En daar zitten wij, in het skaat van de Berlijnse morgen. Nou ja, dus wat dorst als de maas, toch wat bier dronken, als maas, dus het eerste wat dorst is als u de bus komt, miegen. We zitten echt op een rij te miegen, zit de Berlijnse morgen om. Is een prachtige Dit foto. is een foto op de achterkant van de LP van Zowel en op mijn Facebook. Maar goed, dus wij zitten in die morgen, wie april jongens in een jaar 80. Nou ja, en jullie letterlijk die morgen om. Ik wil even vol zitten, maar wat er in uw urine ziet, jongen. Het zoer en het bietende. Ik geloof dat wij daar een microscopische bijdrage al leveren hebben. Daar is een verslagmaker van die reis. Dat is een screwgenre. Welk genre binnen de journalistiek had die in dat opzicht altijd het beste lijn? Een portret, het interview of in dit geval een reisverslag? Nou ja, reisverslag, Saffel reis ik net. En ze worden binnen de budgetting, de mis Saffel in de dat nog soort voorkomen kan. Maar vond je het ook nog leuke wijze verschruwen? Ik vond het nou, ja, ik had toch de recensie, ik ben binnenkomen als recensent. De recensie wie toch decennia lang mijn voornaamste vertiermodel. Maar ik ben tot de laatste tijd, ik vind het nog altijd wel heel leuk om te screwen. Maar ja, wij zitten toch in wat door T-Track wel aankomen. Namelijk het T-Track van, nou ja, ik het medium waar dit verschillend op komt. Internet. En digitale. En het nadeel en het voordeel is dat ik gewoon heel precies kan wat mensen gaan lezen. Nou, dan blijkt dus dat meestal recensies, ze lezen er meer. En ik heb gezegd van ja, de leescijfers ben je heel erg nee. Maar ik heb mezelf ook nadenken van dochter en het is een recensie in deze tijd is echt iets heel anders dan een recensie in de jaren 80 en 90. Je weet toch, oh Jacob Haaksma vindt wat. En die mening zeer, dat horen meningen zeer gewoon nergens. Maar nou, iedereen heeft een mening. Nou, dat was op een gegeven moment een beetje gevreesd zelfs. Dat heb ik wel eens gezegd. Dat zal hem wel eens kijken. Excuus daarvoor, best. Heb ik nog een leuke anekdote hoor, dat zal ik lekker even wat. Dat ik net vier. Maar goed, de functie van zo'n recensie. Ik denk van ja, ik zit wel echt, ik ben net de jongste weer. Maar zit er weer nog te wachten op de mening van de oudere witte man. Nee, ik denk heel tijd meer van, nee, ik denk op de oren manieren ben om die verhalen te vertellen. Ik op die meningen te ventileren. Ik zie gewoon de oren vormen. Ik heb een rubriekje gehad, die ook altijd wel op staat, een soort online poprubriek, vraag-antwoord. Waar de vraag en de vraagsteller en antwoordsteller wie dezelfde persoon. En op zich een hele leuke vorm vind ik om toch alle dingen op hakken te nemen, vooral mezelf. En dat is heel leuk, alleen dat is net helemaal uitkristalliseerd. Nou, op dit moment, dat wil ik wel weer opstarten. Maar ik oren vormen, nou ja, ik ben zelfs, al zit ik het zelf, geen beroerde interviewer. Vind ik heel leuk op het van, het gesprek, het thema hier, een ontmoeting en dit dingen uithalen. En mensen hun verhalen. En dan vind ik het leuk dat ik hier door oren dingen als, wist wat, ik wil best door een eigen plaat hebben. Maar als het door oren dingen gaat en wat mij het meest indruk maakt, is vrienden het interview met het is maar een muzikant, maar met een jonge vrouw uit Drachten, die weer 23. En die zou skeren, terminaal. En die zou toch trouwen met haar man van nog 21. En dat vond ik echt een heel ontroerend verhaal. Maar allebei waarom was dat toch gewoon 8 maanden koerselkoor en zij idee en toch trouwen. En nou ja, dat, op een gegeven moment zei die vrouw van, wil je een doekje? Ik zit echt heel beetje janken daar. Maar had wel indruk maken dus? Dat had een bot indruk maken. En die jonge vrouw Marit iets, die is ik verstoren net zo lang in. Dus nou ja, dat vind ik toch even iets van, ja. Maar ja, ik hoor dingen. Had je ooit oorwagen om de muziek, ja, ik neem het misschien wat breder, de cultuur te verlitten en inderdaad meer human interest of een sport te beginnen of net? Het mooie van wat ik ben nou dus cultuurredacteur in VCC. Het mooie is dat ik wel oren dingen dwangkist. Van ik krijg de ruimte om dat verhaal wat in wezen net maar pop te maken het, dan gewoon toch het wel.
of iets soort eten of zo, dat kan gewoon. Maar ik wil de cultuur. Zo, ik doe dingen over cultuur in bredere zin. Theater, beeldkunst, cruises, daar ben ik net benauwd voor. Maar ik zal de cultuur en zeker de muziek wil ik nooit verlitten. Nee. Dat is toch wel de kern van wat ik doe. En toch nog even over de recensies. Wat wie dat? De Haastebal is. De Weerstebal een beetje gevreesd op een game. Klopt. Dit is echt 12 keer gebeurd. Het is echt gebeurd. Dat ik in het zin kwam. Hé Jacob! Nou, dan kijk ze naar me even stoten. Ja, we zien toen in die band. Nou ja, ik had zo'n bands, jongen. Oh god, ja. Heb je nooit wel eens in zitten? Heb je wel eens oud kreken? Ja, zitten we dan. En dat wie we toen heel leelkoer. Maar, achteraf is het ook een liedje, hè Jacob? Het is echt zeker 12 keer gebeurd. Dus ja. Maar ja, dat ik weer toen, klopt. Ik werd toen wel vrij scherp en kritisch. Nooit oneerlijk. Maar wel scherp en kritisch. En ik ben in die zin wel milder geworden. Dat is toch tekst van... maar er is alles letterlijk maar één Friese muzikant dat ik er ooit ruzie over maken, hè. En dat is? Erik Enema. Erik. Maar toen hadden we helemaal goed komen, hè. Maar trouwens dat... Dan ben je die lulko trouwens. Nou ja, ik hier toen zien we een plaat maken. Maar ik weer redelijk kritisch. En ik leerde dat Erik ooit letter zijn dat deze gelijk kon Jacob. En ik vind het helemaal dat ik gelijk hier, maar... je mag nog eens een bak koffie doen. Maar wat ik hier van die interviews die ik bij ben, is maar Erik en zijn vrouw Mieke. Die een hersenbloeding gehad heeft. En dat weer ik een hele interview, weet ik een hele soort mooie reacties op gehad, dat we terror hebben. Wist wel dat soort verhalen. Ja, die maak ik graag van. Ja. Zo één wat oors als de waan van de dag. Dat. We hadden toen de Leeuwarden kranten. Schuurstuk voor de oor. Ja, klopt. NRC. Net meer, hè? Net meer, wel niet. Dat heb ik in mijn verleenstijd, heb ik 8 jaar maar een protovel bij de NRC. Maar, ja. Maar goed, dit zijn wel 2 pretentieuze titels. Wel de oor als de NRC. Prestigieus is het woord. En NRC is ik nog pretentieus. Ja, ik wel. Nou ja, en prestigieus beide. Prestigieus, ja, zeker. Ja. Dus daar heb ik heel veel grust op. En NRC... Dat staat te loren. Nou, wat voegst je er zelf van? Wie dat een soort... Ja, ik heb van de oor heel lang... Wat mooie erkenning, toch? Ja, dat ik. Zo oor ik, dat heb ik 10 jaar verlobbyen. Op een gegeven moment kwam ik daar binnen. Dus omdat ze daar, dat vind ik wel grappig. Ze zochten mensen die wat samen of gevoel hier bij de dancecultuur. Die begin jaren 90. Zie je wel een paar mensen die dat dienen, maar die konden het screwen. Nou, toen toch via kwam ik daar dan te lonen. En nou ja, dat weer mooi. En NRC heb ik mezelf ook wat opgenomen. Want er ging toen eentje voort. Ik heb Fries trouwens, Fiets van Meijer. Ik doe nooit parool. En toen heb ik maar opgenomen. En ja, dat kon toen. En ja, nou ja, NRC dat weer echt wel... Oor trouwens, dat wel een wenszoon van mij. En NRC is zelf toch journalistiek het heetste podium in Nederland wat strijkt. In Nederland en Oor-ik. Maar NRC toch wel in deze centrum dan wel even meer. Dan weer 8 mooie jaren, goed betellen trouwens ik. En op een gegeven moment hadden we erop, dan wisten we alleen uitstuurd. En dat weer wel echt een domper, hè. Wie in dat opzicht kan altijd een hele noffelijke basis. Ja, absoluut. En daarbij heb ik het regionale verhaal. Ja, zeker. En daar ben ik de louter ik echt heel dankbaar voor. Dat meen ik serieus, hè. Maar volgens die regionale muziekcultuur echt nog steeds... Ja, tuurlijk. Nee, want dat is mijn basis. En, maar ik heb me voorsteld bij de Oor, Sist, bij de NRC. Ik lees dus met mij die Outcast, die Orb, Brian Eno, dat soort... Brian Eno. Dat verhaal heb ik in Rusko. Ik kan me voorstellen. Maar dan was het weer om naar de Strawelters van deze wereld. Ja, maar die heb ik een verhaal. En dat verhaal, dat is heel oors. Maar ik ben Rusko dat ik bij... Of Grusk, ja, regionale kranten, dat zit toch in Nederland de haarvatten van de samenleving. En dat is niet volle dichterbij. En dat het lieke goed is charme als maar Brian Eno zit zoomen, maar nog 8 journalisten uit de hele wereld. Dat werd altijd op een vrete midje en dat duurde 12 hele uur of zo. Dat weer eruit als zo een vrijdagmiddagborrel daar. Dat Esther mij goed verzorgd hier. Echt heel intensief. Ja. Maar goed, wist wel, maar dat is hartstikke lekker prestigieus. En wie ik nog meer sprutsen, Kylie Minogue, ik wil sprutsen Coldplay. Hartstikke leuk, maar wist wel dat je nog met Dijssen te praten, of Strawelt, of nou Maite, dat ze maar kwart even praten, een grote Friese jonge talent.
En wist wel van, dat ben dingen van, dat stiet dichter bij mij, stiet dichter bij de lezer. En dat is net lieker relevant, maar het is ik heel relevant. Op een andere manier. Ja. En het ene is net heger als het oren. Het is oor als het oren. En dat vind ik er mooi hoor. Schreeuwen is schreeuwen. Doe vertels verhaal. Klopt. Nou ja, wat ik zeg, verhaal, iedereen heeft een verhaal. En, ja. In dat opzicht is het werk misschien net voor oren? Nee. Schreeuwst u oors? Of? Ja, ik zou wel steken van vroeger in het begin en denken van nou, dit is ik net zo heel beroerd. Maar het is, ik heb geen journalistieke opleiding gehad. En dus het werk kost net meer op die manier de journalistiek in. Maar ik heb toen wel, dus die kans dat je kreeg, dat louter kranten. Nogmaals, nog eens dank u wel. Maar dat is die ervaring en de dus maar is dit vak heel bord verloren of net? Nou ja en nee, want het verhaal dat verhaal vertellen, maar de vorm is zo, toch meer maar online in achterhollen. Daar kan ik wel even alles van vinden. Maar de lengtes binnen oors fluctueert bedoel ik. Want op een gegeven moment weer erop, kwatter. De verhalen weer voorstel wel heel erg lang, hè. Ja, dan is het weer van, online willen mensen toch weer langere verhalen lezen. De long reads, hè? Dus dan weer de long reads, dus dan stopt maar weer. En dan met het weg, toch weer meer emmetjes, meer verhalen van hoe de vrouw wil het winnen. Dus dat fluctueert, dat ik wel weer, die dynamiek vind ik wel weer heel... ik luister om, ik luister naar en ik voel me, ik wil aan mij denken, dus wel nieuwe vormen. Zo dat online, staan mensen weg eerder hier, dat ik zo'n ding, of je al bedoeld is voor online, van dat is wel lekker snel en zo. En dat vind ik wel heel leuk om daar wat door na te denken. En bijvoorbeeld bij Oeral, dat doe ik al heel erg lang. Van destijds is ik, de kerst, dat is al de voorstelling voor recenseren. Maar ik wil de uitdaging van, maar een oorsoorten verhaal. Ik wil de inhoud, maar ik wil de baby's die op Oeral verwerkt binnen. Dat kan we ook een donder maar halen. De van die jonge Generation Z'ers, die voelt het verhaal te smeuig. En dat weer een aparte ervaring. Want de jongere generatie wil wat ik bijpakken. Maar ik wil de jongere collega's op een cultuurredactie hebben, maar die willen het. Je weet wat je binnen. Dus dat wist wel, dat is wel een. Ik ben er wel van bewust van. Ik heb wel de illusie dat ik wel maar die mensen die generatie praten ken. Dat ik wel verhalen om ze ken. Maar de afstand wordt. Ik ben ze net alleen ouder als de meesten, maar ik hield die vaker ouder als hun men. Merk ik wel. Is het wel? En dat is, in die zin is een pensioen misschien net een heel min idee. Nee, maar daar ben je wel bewust van wezen. Maar ik vind het wel belangrijk om die stemmen, die jonge stemmen van minderheden, weet ik het wist wel, de diversiteit. Om dat in de louter een plak te krijgen. En dat ik er nog gewoon, maar als een oorlog docht, dan doe ik het zelf wel. Zo. Ja. En ik hoop wel dat ik weer wat ontwikkeling bedoel. Maar ik moet heel eerlijk zeggen dat de AI-cursussen en modules die te lezen, die om even vliegen, die hoor ik het altijd niet bij. Dat moet ik wel even doen. Excuus daarvoor, directie. Broekst door AI op? Nou, mijn mate. Waar leidt de grens voor die? Broekst door maar als een soort even een spellingscontrole of is dat via? Ja, ik leed wel eens een stuk lezen aan ChatGPT en dan. Ik lees een commentaar over van de week over AI in de muziek. Ik heb een voorlezen litten. Ik heb een lijst litten. Nou, ik kreeg al geen complimenten van ChatGPT. En toen wil je dat ik het herschrijven in mijn journalistieke stijl? Ja, doe maar. Dan krijg je waarom een verhaal. Ja, leuk, maar dan wel een stukje droeger als het tikker betocht hij. Dan zeg ik, herschrijf dit eens in de stijl van de journalist Jacob Haagsma. Dan kreeg ik waarom toen inderdaad wel wat smeuiger. Ja, dit is toch in zelf Jacob Haagsma hier een beetje ironisch, vlot leesbaar en relevant. Nou ja, daar komt hij met gek op. Ja. Maar ik heb toch mijn eigen oorspronkelijke versie maar in de krant uitwikkelen. Ik heb het wel eens om dingen even op te zieken. Wordt het een bedreiging voor de muziek en de journalistiek, die hele AI? Ja, bedreiging, of misschien krijg ik een kans. Ja, de stekker van mijn commentaar weer van... het is een bedreiging. De journalistiek, dan kerst alles kluwen toch AI. Zo bij u is van de opmaak wordt aansnikkeld voor een deel, automatiseert ze, maar prima. Maar
op het moment dat, dat AI dus uw stickers schreeuwen gaat. Nou ja, mijn sterke van mijn commentaar weer, van dat advies aan muzikant, maar voor journalisten die heel te liggen goed. Dan zorgen maar dat het beter is als AI. En zorgen maar dat literaire breed, de cheese van de bal fretten terug AI, maar zorgen dat het beter geen concurrentie op basis van kwaliteit. En laat AI dan maar de achtergrondmuziek verzorgen. Want dit is trouwens een van de panels op. Maar daar zet ze vol op een van de panels op de conferentie van de Uur nog de slag voor bij zitten. Achtergrondmuziek. En verder keer dat terug, dan een hele soort panels over AI. Maar er komt van alles op je aan, maar gebruik het in je voordeel. En kerst als, ik krijg dat sommige radiomensen AI gebruiken om de akoestiek van hun items, dat altijd als een goed klinkt, dan komt het door AI-mensen. Of een voorbeeld in de film The Brutalist. Er wie kritiek op dat het Hongaars van de hardrock die zelf net Hongaars is, dat er mooi AI rugklutsen is. Dat wie kritiek op. Ja, want AI. Dat hij van ja, sorry, maar dat beter accentloos Hongaars mooi AI als een beetje krom praat zonder. Zo gebruik het in je voordeel. Doe best wel net per definitie tjen dit soort ontwikkelingen. Nee. Of eer met broek het kritisch. Gebruik het in je voordeel. En zorgen dat ze best een maatregelen bewust zijn. Maar dat AI die net een mes in de regen stekt of die baan uitpakt. En ja, ik denk toch dat kwaliteit is een van de dingen. Yo, ik heb een stem. Ik heb een stem, ik heb een stiel. En op het moment dat AI het beter kent. Nou ja, dat is misschien ook wel het moment om aan pensioen te gaan. Maar ik geloof dat de meesten, dat die uiteindelijk toch weten. Dat als de meest het verliest, maar muziek, als AI een betere plaat maakt, dan zet ik die op. Dus dan ben ik meestal van ja, nee, dat ben ik chin. Dat moeten we verbieden. Want ik wil naar mensen luisteren. Maar ja, is toch? Ja. Maar ik ben in die zin, ik zit natuurlijk in mijn commentaar te citeren. Lees dat vooral. Kost maar een beetje. De betelmorgen die heeft de mooiste met mijn salaris. Eerst vindt er link aan de drumcomputer op. En sampling trouwens. Toen weet ik de angst van. Oh ja, drummers, raad je zonder werk. Nou, maar dan is helemaal niet zo. En muzikanten, dus, maar sampling is hele orkesten stimuleren. Maar er zijn altijd orkesten en muzikanten en zo. Dus dat is helemaal niet zo. Dus zorg even hoe het gaat. Maar zorg het eerder als een kans, als een bedreiging. En in de tweede wereld, wat wij vroeger de tweede wereld nemen, maar wat ken ik dan weer mooi, een mondiale zuiden, dat is al volle primitiever. Daarom omarmen ze ik die AI, omdat ze voor bijvoorbeeld onderwijs of infrastructuur, want daar weet vroeger helemaal geen onderwijs of infrastructuur of heel moeilijk. Dan maar AI is gewoon een reddingsmiddel. Dus je weet de hele oorlogszorgen. En een van de dames die zei van, die mensen die kennen hun geen pessimisme voor oorlogen. En dan kennen mensen als ik heel ken dat ik net. Dus dat is mijn optimistische profetie. Okay. Wat vragen nog? Wat is een van de... Ja, wel even, hè? Wat is een van de meest nieuwsgierige interviews of meestal die Chinkom is in die hele kweer? Nou ja, die Brian Eno dus, want dat is echt een hele toeke man. Ik was trouwens juist met mijn collega van Dabbel van Noorden, die voelde een verschrikkelijk verhaal. Wat een onzin vertelt die man, nee jongen. Brian Eno vertelt alle keer hele interessante dingen van wat is kunst. Maar zelfs de manier waarop ze hier knippen listen, als ze verzorgen dat alles wat meer is dan zorgen dat het in hun eigen hinget. Ja, ik kan staan in mijn zin. Dat is al een vorm van kunst. En dan denk ik van ja, ze staan als jochten. Kunst is vormjouwen, weet je, de wereld vormjouwen, dat is kunst. Nou, dat soort dingen dat vind ik heel interessant. Nou, dat dus, Brian Eno, dat is zo'n soort jongen. Die jongens van Travelte bijvoorbeeld, want die sowieso Woudpieken, die heb graag in de krant, net om die, hè. Maar, dat is een skierslag vol. Komt om het Woudpieken, dat is Zongroen. Ik kom van Gasterland, heel hoeken, maar het was allemaal de Zongroen. En ik heb het idee dat er wel wat zit. Kluikluten, ja, excuus om de kluikluten, maar dat is toch wel een oorslag volk, omdat dat apart. Ja. Daar zit de connectie. Maar wat is het menselijke verhaal? Sigrid Carines van Cassé, van de lingeriewinkel en de black metal band. Die had debuutzongeres die op Roadburn, wist je wel? Dat soort dingen. Maar ja, gewoon ik heb een keer een interview die met een screwer. Ik neem ze nou maar niet. Die lag ik echt letterlijk op zijn steerbed. Maar die schijnt van de interview ik nog eens opknapt te wijzen. Dat ze daarna kon weer de keuring eigenlijk van zijn dochter. Ja. Nou, een paar weken later wie dat nog gebeurd. Maar dat vond ik wel een... Ik denk, jongens, als het zakken.
Als mijn interview gaven, als ik heel de gaven binnen. Ja, ik lees natuurlijk, wist wel. Nee, maar dat. Op waar maar we op dit moment letten in Friesland als het gaat over muziek? Nou ja, ik vind Maite. Maite is dus echt eentje die zokt een soort. Die is al redelijk wat het was. Die heeft oude hier echt een heel soort prijzen binnenhellen. En hij is er moet nog op Spotify verschijnen. Dus dat is één. Nou, op 2 weken kan je hem alles door gaan lezen in de Louter Krot ongeveer. Maite Veenstra, hè? Maite Veenstra, die is ook een jongetje. Intrigerende dame. Zeker, ze krijgt haar beugel kwijt. Ja. Zo jong is het toch. Nou, dat. En verder, nou ja, ik moet eerlijk zeggen, er staan nou op deze Eurosonic in het officieuze raamprogramma volgens mij. Er staan echt 10-tallen Friese dingen die ik alles net zo vol van ken. Dus dat denk ik van, nou, dat moet ik even uitchecken. Maar sorry, wij hebben vol de Academie voor Popcultuur. AVP moet in Lauwert bloeien. Ja, AVP in Lauwert. bloed het, denkst? Belangrijk. Het is nog geen gelopen race. Iedereen had al geslagen op me hier. Maar de beweging is er wel. Maar ik denk dat het feit dat hij hem ik wil melden, denk, dat er toen het net bekend was dat die mogelijkheid er is al in ieder geval. Dat is die een beetje verstopt in een bijzin van een interview met de scheidend directeur van Minerva werd de AVP ondervalt. Dat het om binnen Oordeldaai 30 organisaties en clubs en bereid vonden binnen om een brandbrief te tekenen uit Friesland, maar ik uit Grinte en de Reens. Nou, dat vind ik wel een teken. De AVP is heel belangrijk voor de infrastructuur in Lauwert. En om die maar voor te houden uit de naam van de efficiëntie, dat toch het achterliggende, onderliggende argument, dat vind ik wel wat goedkoop. Dus in die zin, ik zal nog even praten met de gemeente en met de provincie wat die daarover van doel bidden. En de lobby is vrij breed om het in de. Het is wel historische groen. Dat wist haast niet eens meer, maar dan is het toch wel goed dat er toch nog een mensen met 40 jaar ervaring in het vak zit. Het herenakkoord, de AVP, wie een onderdeel van het herenakkoord, maar wel een uitvloeisel van een vorm van wie de goed maken. Vanuit de Hansa Hogeschool hier in Grijns, die hebben dat, kijk, maar dat argument is dat denk ik komen, want ze voelen de toenmalige topman, ik ben de naam even kwijt, van de Hansa Hogeschool uit Grijns, die zei ja, het hele akkoord is mislukt, toen in elkaar slag, nee, dan moeten we wat met wel. En dat argument is 24 jaar later. Ik denk qua bier in liters, maar 24 jaar later is het argument net oors. Dus we zijn er net van Hansa. Dus ça. En dat vind ik dat is wel een strijd die würdig is om strijden te worden. En daar, we kennen een kwart mag maar draaien in het commentaarplakje. En ook dat ze dit soort geluniëre litten kennen, dan nou, dat vind ik, dat ervaar ik net als een nadeel om in de eerste keer te staan. Dat wist wel van dat soort dingen. Ja, journalist, het mooie is dat ik van die prijs, die herkenning van dat was journalist, dat ken ik toch nog dat door. En hoe liet ik, hoe bescheiden ik in deze tijd, maar nou ja, als ik het verstandig ken dat je AVP hier bloed, dat is ook echt als een wapenfeit ervaren. Misschien nog meer dan dit prachtige ding. Maar dit jongens, ja, dat je wat tegen wees mooi. Dank u wel. En ook wijsje. Ken je hier wat mooi de Vries? Ja. We'll meet again. Dank u wel, jongen. Top. Ja, graag dingen.